Er was dus een surprise party voor me georganiseerd. Alle collega's uit de Radiobiz waren gekomen. Ruud de Wild, Giel, Eddie Zoe, Lex Harding, Sander, Ekdom. Behalve Bart Arends, ja, want Bart is stom. Geitje natuurlijk. De emoties waren me allemaal veel te veel geworden. Zoveel radiotalent bij elkaar. Paul Rabbering zette meteen maar een plaatje op om het ijs te breken. Daar is hij weer, schreeuwde hij. De uitje dip tip. We begonnen met z'n allen te dansen, maar na zo'n 5 minuten begonnen de eerste DJ's al te morren over zoveel eentonigheid. Uit alle hoeken hoorde je, hé, hey, de melodie wordt saai. De muziek werd stilgelegd en eindelijk werd me verteld waarom ze hier allemaal voor me gekomen waren. Timur, we hebben lang nagedacht met z'n allen over een leuk radio-item voor je. Ik was ontroerd, maar vooral dorstig. En eerst zei ik, jongens, we moeten even wat drinken. Allemaal een bier. Nadat iedereen voorzien was, vertelden ze dat ze me iets wilden geven. Iets wat iedereen van hun al eens in hun radioshow had gedaan. En ik mocht het jatten, ik bedoel krijgen. Met wat valse bescheidenheid riep ik nog, ik wil het niet. Maar het was al te laat. Ze gaven me een item waarin het de bedoeling was om Nederlandse teksten te horen in anderstalige platen. Ach, ik was door het dolle heen. Wat een idee, wat een vrijgevigheid. Meteen schoot er een passende naam voor dit radio-item door mijn hoofd. Ik riep, ik noem het, Mama Appelsap. Mama Appelsap.